Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van de Pokémon Black and White 2 Soul Link met Sander van Gaming SB. De vorige aflevering zijn we twee pers rijker geworden en twee pers verloren. En nu gaan we tegen Charon vechten en dit kan nog wel eens het einde betekenen van deze Soul Link. Niet zo gaan doen, Mylanding. Kom op, Mylanding. Ik zal niet zo doen, Sandring. Kom op, een slechte Pokémon. Oddish. Oké, die kan ik verslaan. Nu ik nog. Bij jou het een Bellossom. Amoongus. Oef. Kinda sus, bro. Kinda sus. Yeah. Ja. Als hij ook weer allemaal Absorb en zo heeft, dan wordt het wel echt kut. Maar hij is ook Poison. Oh, hij heeft wel Absorb. Oké, dat doet echt niks. Oké, dit komt wel goed. Oké, de Oddish is dood. De Oddish is dood. Nice. Amoongus is ook dood. Merkmaar. Dat is wel te doen ook. Drop. Gelukkig had hij aan jouw kant. Want ik heb... Wacht, Drop is fucking goed voor hem. Ik dacht dat mijn Cloud 9 de weather weg zou halen. Nee, negate weather effects. Dus zijn Drop powered niet meer de fire attacks. Dan heb ik echt superveel geluk, want Drop op een Magmar is fucking goed. Ja. Ik hoop dat ik een keer tenminste, een Magmar tegenkom met Drop. Ik dacht dat het was, dat negates the weather effect. Dus als je heal hebt, is er wel heal, alleen je krijgt geen attacking damage. En volgens mij de ander ook niet. Oké, gelukkig heb ik een Weasel. Oh, Sonic Boom. Oké, gelukkig is het een one-hit. Wacht, Sonic Boom is altijd 20, toch? Ja. Nu wordt er wel vaak een Dragon Rage en Sonic Boom class gedaan. Ik weet niet of wij dat ook, doen. Nou, want je kan, want anders blijft het stalen. Ja. Want jij plus 20, hij min 20 en zo ga je maar door. Ja, het is even een dingetje, want vaak... Ja, ik weet niet zo goed. Omdat onze Pokémon wel gewoon fucking 40 HP heeft. Ja, of ik moet nu de Full Restore inzetten. Dan heb ik 4 extra. Dan kan ik 1 tanken. Kan ik een attack doen. Dat kan je doen. Maar we kunnen ook voor de class gaan. Want die class is die gaat er pas af als je het zelf gebruikt. Zeg. Kijk, ik heb nu Dragon Rage geleerd. Als ik zo 1 keer Dragon Rage gebruik, mag ik ook doodgemaakt worden door Dragon Rage. Maar moet ik mezelf dan dood laten gaan? Want dan moet ik hem alsnog verslaan. Nee. Ja, ik zou gewoon dit even blijven. Ik zou dit wel even blijven doen totdat het niet anders meer kan, zeg maar. Want dan heb je er wel alles voor gedaan. Want straks kies je misschien niet voor Sonic Boom. Ja, daarom. Of hij mist die. Oh, hij mist niet. Ik dacht dat hij miste. Ja, nou, doe anders wel die Full Restore. Doe maar wel die Full Restore. Dan heb je in ieder geval 1 aanval die je kan doen. Ja, dat dacht ik. Dat is ook. Zonde van de Full Restore, maar aan de andere kant, ja, dan waren we toch dood geweest. Ja. Oké. Ja. Crit? Oh nee, dat kan niet. Gelukkig niet. Yes! Oh, nice! Zee! Lekker Sandring. We hebben het overleefd. Dat je nog de meeste moeite met een Weasel zou hebben, dat had ik niet verwacht. Is Iron Defense beter dan Harde? Geen idee, ik gebruik het allebei niet. Ik wil het toch wel eventjes gebruiken. Nu met Sonic Boom had het sowieso niet uitgemaakt. Maar holy damn, zag je hoeveel monies we kregen? Head Charge. Nee, dat had ik niet gezien. Hoeveel? 1500. Oké. Oh. Nou, ja, oké. Niet zo onder de indruk. Oudere games is dat echt veel meer. En in nieuwere games ook. Oh. Glaciate. Extransiever. Workup? Nee, het is Glaciate, zeg je net. Oh, krijgen we al die story stuff? Boeien. Aan de andere kant, ik ken deze... Waarom leek het of die van jou een beetje lagde? Of was dat in jouw game zelf niet? Dat zal Discord kunnen Geen zijn. Idee. Oeh, Whirlpool?
Whirlpool is best een oké aanval. Ja, maar dan had ik een Water type moeten hebben. Dat klopt. Want die kan je nog steeds krijgen, Sander. Ja, dat is waar. Ik zet de Seagear niet aan. Ja, is goed. Oh, wat een gedoe dit allemaal. Yo, kunnen we nog meer gepraat hebben, alsjeblieft? Echt, wat de what the fuck? Dat lijkt Sun & Moon wel. Ja, maar ik heb nog niet geleerd hoe ik hallo moet zeggen. Oh ja. Hoe werkt dit nou? Hoe moet ik de game spelen als ik niet weet hoe ik hallo moet zeggen? Ja, je kan Great Balls kopen en Super Potions. Dat is wel ziek. Hoe, maar wat gaan we dan doen? Ik heb Super Potions gekocht. Ik heb nog Pokeballs. Daar hoop ik gewoon de volgende Pokémon mee te kunnen vangen. Ja, dat gaat toch niet kunnen gebruiken voor die Super Potions. Doe ik de red voor de Super Potions. Zo. In Furbank heb je nog zo'n stuk waar we straks een Pokémon kunnen vangen. Hoop ik dat we een perk kunnen krijgen die niet meteen doodgaat. En dan... ben ik weer blij. Ja, dat zou echt ziek zijn. Heel ziek. En dan moeten we die dus ook nog op een of andere manier een klein beetje zien te kunnen trainen. Ja. Dat zou wel handig zijn. Ik heb hier ook alleen nog maar die Boovalent tegengekomen. Terwijl jij hebt ook al die Ekans. Hoe bedoel... Oh, dat je alleen nog maar Buvelen... Ja, ja. Ja, jij hebt die Ekans en wat had je daarvoor? Wat had ik hier ook alweer? Ook een die heeft Poudon, toch? Die heeft Poudon, toch? Poudon? Nee. Hebben we een Poudon gehad? Nee, niet de Poudon. Hoe heet dat ding? Oh, Bastiodon. Excuus. Nee, die had je pas later. Oh, die Omastar natuurlijk. Oh, ja, die Omastar. Ja, ja, ja. Ik heb ook geen idee of ik de goede kant... Oh, ik denk het wel. Your Pokédex was upgrading. Upgrading. Oh nee, ik wou geen explanation opnieuw. Nee. Dank je. Ja, dat deed ik expres. Dan kon jij even weer inhalen namelijk. Thanks. Lief, hè? Je bent zo'n liefie. Root the twinning. Nee, ik wil je explanation niet opnieuw horen. Wat is dit voor gezeik? Hé, hey, daar zat ik dus ook mee. Of tegen. Branding! Keep moving! Oh. Oké, hallo meneer de hiker. Krijg ik nu een bingo kaart omdat ik tegen de hiker heb gevochten? Nee, dan moet je 5 keer, hè? Nee, 8 keer. Oh ja, 8 hikers. Hé, hey, een Zoo Batman. Oeh, Goldeen heeft die... Nou, die heeft nog geen horn drill, toch? Dat neem ik aan. Nee, dat lijkt me niet. Ik doe Dragon Rage. Dat betekent dat ik ook voortaan geraakt mag worden door Dragon Rage. Oké. Okay. Risky, maar... Ja, maar eventjes. Eventjes er doorheen walsen. Eventjes speeding. Speeding? Speeding upping? Nee, niet speeding uit. Oh. Kate, geen Sandering. Deze, dit kind gaan we helemaal kapot maken. Ja? Dat wil ik zien. Hij heeft oh ja, sorry. You know, ja. Gaat wel leuk. Drakenwoede. Willen we echt iedereen vechten? Ik ben bang. Ja, experience Sandering. Ik snap wel dat je bang bent. Maar ja, anders gaan we dood tegen de volgende gym leader. Oké. Dat is worrying. Waarom moet iedereen tegen ons praten om de 2 seconden? Het is echt Sun & Moon deel 2. Oh nee, deel 3. Deel 1? Die eerder uitkwam. Deel 0.5. De prequel. Ja. Kijk, dit is chill. Hey, kijk, hier heb je zo'n dubbel gras, zeg maar. Hier heb je dubbel battles in deze donkere grass. Ja, maar ik heb geen dubbele Pokémon. Dat klopt.
Ik ook niet. Deze meisje heeft een gele padding. Word je ook paddy in deze game? En Cubone. Ik was echt, weet je, ik werd echt heel benieuwd hoe ver Paddy was met die Ribbon Hunt. Ja. Toen ik dat stukje aan het editen was, van dat hij alles opnoemde wat hij moest doen. Had je het gevraagd? Nee. Oh, nee. Ja, oké. Okay. Dat dan weer. Zo verder dat je echt benieuwd was. Ik was wel echt benieuwd. Ik zat dat stukje een aantal keer terug te kijken natuurlijk. Dat soort gaat van het leven van een editor. Mm-hmm. En, even betteltje. En toen dacht ik van, hoe ver is Paddy eigenlijk? Echt, hè? Para-pa-para-ra. Bij mij zouden dat de soort projecten dus echt helemaal stil komen te liggen. Yup. Bij Paddy ook. Hm. Nou ja, bij Paddy niet. Alleen Paddy heeft gewoon altijd heel veel projecten. Dat is een beetje het probleem. Ja. Een Cascoon. Cascooning. Kabooming. Ja, dat is wel. Oeh, Milotic Xander. Dat zijn speetjes. Nee, niet meer. Die is nu weg. Zijn lekkere XP'tjes zijn dat. Preschooler Lin. Dat is iets voor Marco. Nasan. Sorry. Ik had ook gewoon 2 stukjes met Marco en Ali. Mm-hmm. Ik weet niet hoezo. Oeh, hoezo komt dat zo vaak? Als wij opnemen of iets doen. Hoezo komt dat zo vaak naar voren? Ja, en ja, het komt ook niet door mij naar voren. Het is al, jij bent dat. Nee, nu als ik het. Hey, Great Balls? What the fuck? Ik krijg gewoon Great Balls. Ta-da-da-da-da-da. Yo, Six Coon. Oh ja, wacht. Ik wou net zeggen, die heb ik toen net in die andere route ook gevangen. Spoiler, dat was dezelfde route. Six Gooning. Oh, Six Agoon. More like Six Agon. Yeah. Kijk, nu kan ik wel een goeie. Nou, de volgende keer dat ik een Sixagoon krijg, wordt het een Sixagoon. Is het Sixagoon? Oeh. Since you've been gone. Since you've been Sixagoon, I can breathe for the first time. Nice. Sorry. Hey, zo'n Vibrava, die mag er wel vaker wezen. Dat is eigenlijk helemaal geen moeilijke Pokémoning. Maar Tori, geef het XP-ing. En Energy Root. Oh, ik heb geen 2 Pokémonings. Wow, noising. Net ballings. En allemaal mails. Dat kan nooit kloppen. Normaal kun je toch helemaal niet die mails allemaal kopen? Volgens mij ook niet. Ik heb een hielbal en een netballing. En ook dat je ze bij elke markt krijgt. Dat vind ik ook crazy. Ja. Oh, dan gaan ze weer allemaal praten. Ja, Furbank hoor. Complex, boys. Dat wordt tijd voor complex. Onze volgende Pokéball. Pokémon, bedoel ik. Deze is voor jou, denk ik. Oh ja. Dus. Ik vind dit wel... Oeh, we gaan naar de dubbel... Oh, we gaan niet naar de double grass. Het is een... Oeh, een Joltik. Die vind ik cute. Level 10, dat is best nice. Dat is helemaal niet laag. Nee, dat is waar. Maar dat zegt vaak ook wat over even. De trainers, hè? Moet je nou even pesten? Oh, 2 Great Balls. Dat is op zich. Ik zag dat jij 2 had. Mm-hmm. Dat is op zich. Ik koop er 1. Jolt, ik doe even normaal tegen mij. Nou, dat denk ik niet dat hij het doet. Spinnenweb. Hij heeft webben met een spin. Oh, ik weet ook niet de naam voor die. Maar dit is toch al de complex? Of moet ik helemaal naar onder lopen? Nee, dit is altijd complex. Ah, Blissey is helemaal niet slecht. Alleen, hij is wel moeilijk te vangen. Ja, dat is ook waar die zucht voor was. Vooral. Maar goed, hij heeft wel veel HP. Dus ik kan hem wel gewoon makkelijk verzwakken. Oh, oké, okay, rustig, gozer. Gozer, doe eens even rustig. Zou ik nog een mutslapje kunnen doen? Ik denk dat wel, toch? Mutslap is slecht. Klap, klap, klap. Ga wel. Ja, dat bless je wel. Zag je hoeveel dat deed? Ja, niks.
Nee, ik snap dat je het niet zag, want dat deed letterlijk niks. Ik heb een Joltik. Oké, dat is wel ziek. Oké, ik ga... Dit mag ik toch wel even speeden up. Ik bedoel, dit gaat echt nog uren duren anders. Nou, vooruit. Mooi. Ik hou van je. Ook alleen omdat ik speed up mag gebruiken, maar dat maakt niet uit. Nee, grapje. Oké. Nog eentje, als het dan een crit is, dan gaat hij namelijk net niet dood. De volgende keer stop ik ermee, want dan is hij met een crit denk ik dood. Misschien ook nog niet, maar... Oké, we gaan geen speed up meer gebruiken. Kom op. Kom op, Inksandering. Kom op, Blizzy, doe nou niet zo vervelend. Gooi een great ball. Gooi een great ball, heb ik ook gedaan. Ja, dat kan wel. Hé, hey, je hebt er 3. Ja, ik heb er eentje gekocht zo net. Dat zei ik nog. Ah. Ja? Fuck! Refresh. Oh, dat doet het niet healen. Oh ja, dat kan ook nog dat hij straks gaat healen. Dan word ik echt boos. Ja, hij doet nog geen softboil. Dus er is nog niks aan de hand. 3? Oké. Fuck. Ik heb nog 1 gray ball. Maar die gray ball die shake wel 3 keer. Wow, yo. Ik ken deze ability niet, maar dit is best wel een goede ability. Oké. Max attack after taking a critical hit. 2, 3. Nee, damn it. Oh, wat zonde. Ja, ik heb nog wel normal balls. Hoor mij nou. Pokeballs bedoel ik. Dat zijn nieuwe balls in Black and White 2. De normal balls. Een shaky. Oh, wacht. Ik mag Aragog nog helemaal niet gebruiken. Nee. Voordat ik hem gebruik. Want je hebt natuurlijk Blissey nog niet gevangen. Nee. 2, 3. Parapaparara. Yes! It just works. Ik had de Game Boy look moeten zeggen bij die Great Balls ja, natuurlijk. Daarom deed ik ook parapaparara. Ja. Nou, ik noem wel... Ik weet wel hoe ik hem noem. Oh. Met hoofdletters ook allemaal. Hoi, joh. Bulk. Zo. That's my boy, Blizzying. Ik ben wel blij dat we hem hebben in ieder geval. Ik was niet blij toen we hem tegenkwamen, want toen dacht ik echt van, oh god. Die gaan we niet kunnen vangen, maar... Als we hem nu eventjes zo kunnen houden, dat zou heel fijn zijn. Oké. Fire Jam. Heb ik niet zoveel. Battle Armor. Oh, dus ik had nog wel een aantal nog keer... Meer bulk. Nog ja, meer bulk. Ja, echt. Ik zei toch dat die bulk eten. Oké, ik durf hem op zich wel voorop te zetten. Al wel 1 fighting type en ik ben dood, maar... Ja, we... Dat gaat niet gebeuren. Ja, ik moet toch iets doen. Wat is dit helemaal? Oh, what the fuck? Geheime tunnel? Geheime normal jam. Maar dat is... Daar ga ik ook naartoe. Dat is goed voor normal type moves. Ja, oh, Dragon Jam heb ik ook. Zou ik die even in jou teleporteren? Oh, een Darkrai, wojo. Ik ben oprecht blij dat je die niet hebt gekregen. Ja. Normal Jam. Oh god. Oké. Ik ben echt een sukkel, oké. Ga niet running away met zo'n klein spinnetje. Die is toch niet sneller ja, die is toch dan zo'n fucking snel. Darkrai. Doe wel. Ik ben gewoon uncatchable, zo'n kleine spinning. Ik
ga hem nu ook gewoon killen, die Darkrai. Fuck it. Ja, tuurlijk. Dan krijg je vet veel XP, omdat je die dingetje voorop hebt staan. Yo, is dit zo'n Sudowoodo? Nee. Oh. Het is een Trevenant. Die Pokémon kun je nog helemaal niet kennen. Die zit nog niet eens in deze game. Oh. Dus die kun jij helemaal niet kennen. Is Trevenant is Gen 5? Gen 6. Oh. Denk ik. Ik dacht Gen 5. Weet je nog wat ik zei over Fighting Types? Ja, maar deze die telt niet mee. Nee, het is niet alsof ik dood zou gaan als hij een... Ik denk niet dat Meditite trouwens al veel fighting types kan. Moves. Ja, misschien Forspawn. Bite? Nu ben ik toch een beetje bang. Ik zou Headbutt doen, denk ik. Hé, hey, Moffin. Ja, misschien ik heb een Moffin shirt aan. Kijk, ik heb een shiny Moffin shirt aan. Dat kan jij niet zien. Ja, kijk. Hoe moet ik dat zien dan? Ik zeg toch dat ik tegen de kijkers heb, joh. Oh, dit is kut. Dat klopt. Wat is er kut? High day storing energy. Oh, nee. Ja, ben jij niet sneller? Nee. Ta-da-ta-ta-da-da. Ja, je kan toch niks doen. Het is gewoon een kwestie van aanvallen. Ik kan proberen te runnen. Is het wild? Ja. Oh, niks aan de hands. Yes, Ing. Dat scheelt Ing wel weer, Ing. Kijk alleen wat een beest hier ook allemaal ineens, joh. Oh, deze Molten heeft 41 HP en doet Dragon Rage niks. Wacht, is Gigalith Rock of Ground? Ik denk allebei. Tackle. Weet je wat ik ga doen? Wegweten. Ik wil gewoon Pokémon eventjes. Ik denk... Oh, hij heeft zo'n Lumberry. Leuk. Lum? Ik wil gewoon... Ik denk... Ik ga wat in het gras rondrennen. Dan kan ik in ieder geval rennen als het nodig is. En dan krijg ik allemaal Pokémon waarvoor ik ook moet rennen. Nou ja, liever dat dan. Dat het niet kan, natuurlijk, maar... Oh, dat wist ik niet dat dit zo werkt. Wat een kutstuk is dit, zeg. Hé, hey, Miss Reeves, die gewoon shiny lijkt in deze game, zie je dat? Ja. Crazy. Ik dacht even van, wajo, is dit een shiny? Shiny Claws. Oh, Psywave, doe eens even normaal tegen Joltik. Fuck. Dit is heel kut. Oh, een Arcus. Waarom is de Joltik zo fucking slow? Is het niet zo dat punishment altijd super effective is? Nee, dat is judgment. Maar dat is ook niet. Judgment. Judgment is toch niet altijd super effective? Oh, ik dacht dat er één attack was die altijd super effective was. Nee. Judgment is die aanval die verandert van type naar welke plate Arceus heeft. Ja, oké. Okay. Dus als hij een flame plate heeft, dan wordt de Judgment of Fire aangepast. Dit zijn XP'tjes, Sander. Ja, dat is waar. Ik was bang, maar nee, valt mee. Miauw, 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 miauw. Gravity. Gravity. Oh, we zijn toch al op aarde, dus er is toch al gravity, TT. Dat klopt, ja. Bulk is zelfs een leveltje omhoog. In 2! Wow, yo. Ziek. Double slapping. Dan kan ik niet 1 keer slapping, maar 2 keer. Doubling zelfs, wow. En misschien zelfs... En dan ga ik heel lijp klinken, maar misschien zelfs 3 keer. Wow, je weet het niet. Dat noemen ze false player eyeing. Nee, dat is gewoon hoe deze game is gemaakt, gozer. Oh. Gozer. Broer. Gozer. Een Don fan. Ik ben niet zo fan van Don. Snap je? Welke Don? Spelletjes, meneer. Ja, die niet? Dat vind ik wel de leukste Don. Van alle dat Dons. Dat is waar. Ik vind Don de Jong helemaal niks. Ik weet niet of er nog een Don is, maar... Ja, Don Kaaklijn.
Oh, die heb ik niks op tegen. Nee, ik ook niet. Maar ik vind vooral die Donderjong niet poggers. Niet zo poggers. We hebben hier een olifant. Trouwens, jij stuurde laatst een rare YouTube naar mij, Jezus. Daar kreeg ik echt meerdere ziektes van. Show. Vooral hoofdpijn. Ja, er was eentje. Of was het Simon? Dat was een YouTuber die praatte. Hey, dat zo. Wow, oh, dat was ik. Ja, dat was ik. Dat was nou, ik kreeg daar echt hoofdpijn van, jongen. Ik kende hem ook niet, maar ik kende wel die filmpjes dat ze hem gebruiken, zeg maar. Of dat hij in die filmpjes kwam, die kende ik wel. Nou, ik kreeg daar echt oprecht daar koppijn echt van. Daar krijg je echt van. Daar krijg je echt oor-aids van. Ja. Nou, ik kreeg daar oprecht koppijn van. Oprecht. Ja, dat is ook echt slecht. Als je kinderen daarnaar kijken, dan snap ik wel dat je de telefoon door het ruit heen wil gooien. Dan mag je ze niet eens een telefoon geven. Oh, joh. Die mens verdient het niet. Deze primapen is gone. Sinji is gone. Oeh, maar een Bulbasaur. Tegen wie vecht jij nu dan? Tegen die trainer die daar tegen de muur staat. Ik ken het liedje niet, maar je doet alsof je tegen de muur staat. Dat is volgens mij zo niet hoe het liedje gaat. Nee. Ik weet het niet. Alsof ik tegen de muur praat. Oh, die. Dat is, waarom zou je dat doen? Ja, dat is van de van Nielson. Wat? Ja, dat is van Nielson, maar ik zei van dat is van Davina Michel, omdat jij, toen ik Duurt te lang deed, of nee, toen ik ook iets van Nielson deed, toen zei jij, toen ging je Duurt te lang zingen. Dat is nog wel zo'n ticking talking. Ja, dat kan best. Ik heb ook jouw ticking talking gebruikt in mijn video. Ik zag het, ja. Oh, die guy die tegen de muur praat. Mm-hmm. Staat. Ga ik zelf in de war. Hij praat er ook tegen. Je doet net alsof ik tegen de muur praat. Alsof ik tegen de muur praat. Ja, tuurlijk. Nee! Oh, nee. Ik ben niet zo slecht in. Dat klopt, ja. En ik gebruik niet eens speed-up, hè. Nog kan ik het niet. Yo! Dit hadden mijn encounters kunnen zijn. Die had je toch niet gevangen. Ja, ik weet niet. Ja, Kingdra heeft ook wel hoge catch rate waarschijnlijk. Please run. Laag, bedoel ik. Hallo, meneer. De Mastering. Wat huh? Deze guy hoeft niet eens. Oh, je bedoelt die bovenaan. Oh, Servine. Die had ik wel. Hey, Servine, dat is de Pokémon van de dag. Ja, inderdaad. Jij vals speler, hè? Ik wilde ook helemaal niet vals spelen, maar ik zag jouw tweet. Maar je deed het toch? Ja, wat moet ik dan doen? Jouw tweet vergeten? Dat gaat mij nogal lastig af. Nee, mijn tweet niet, gewoon niet op Twitter voordat je de Squirtle van de dag hebt gedaan. Ja, oké. Dat had je moeten doen. Ja, maar dat lukte mij niet, want ik zag jou voordat ik wist dat... Voordat ik de Squirtle had gedaan. Ja. Hey, een shuckle. Nee, maar daar baalde ik wel echt van, man. Mm-hmm. Ik had hem graag zelf willen halen. En toen was jij aan het twijfelen tussen Superior en Servine, of niet? Nee, ik ging gewoon voor Servine. Ik zat te denken, wat zijn solo grass types in Gen 5? En de eerste kwam in me op Servine. Dus die heb ik toen gedaan. Okay. Vooruit. En dat was toen ook nog de goede ook. Dat was zeker wel zo fijn. Ja. Anders had ik hem ook gewoon in twee keer kunnen hebben, hè. Net als ja, jij. Was maar... Met Snivy. Nee, dan was ik eerst begonnen met Superior en dan met Servine. Maar wat moeten we hier nou eigenlijk doen dan? Want ik... Je moet met die labcoat praten in de donkere gras. Ja, hier naar rechts. Oh, nee, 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 nee. Wat?
hier naar rechts. En dan verder naar, nee, verder naar rechts. En dan naar boven. Oké. Wyoming Joltik heeft zijn eerste Pokémon verslagen. Dat is wel ziek. Oh, je kunt er wel komen. Ja. Oeh, een Tyranitar. Is het ook een battle? Nee. Oké. Okay. Maar ik ben nu inderdaad hier onderin ook nog even een andere battle aan. Nee, een dubbel battle. Archops en Muk. Okay, die Archops in deze game fucking goed, want die heeft geen Defeatist. Die Muk, die kan ik nog wel Anticipation. Wat doet dat? Hij anticipeert. Ja. Als ik me anticipeer. Oké, okay, die Muk, die kan ik nog wel, die kan ik wel tanken, want dat is één Steel type en dat is klaar. De vraag is alleen, wil ik dat? Durf ik dit aan? De Root Sandstorm? Double team, nee. Oh, dat deed echt helemaal niks. What the freaking. Oeh, een Pokeballing. En er zit in. Whirlwind. Oh, er ligt hier een TM. Die zou ik wel even passen, pakken als ik jou was. Ik zit eventjes in een lastige battle. Ja, ik denk haast. Ik had toch gewoon running? Ja, ik denk dat ik dat moet gaan doen. Do it. Just do it. Huh? Oh, dan moet ik hier op runnen. Hier, easy win, boys. Waar? Nee, dan moet je omhoog, waar je net ook omhoog wou. Ja, daar. En dan over de randjes heen. En dan ga ik gewoon doorlopen. Ja, en dan naar beneden. Ja, nice. En dan hebben we daar een post. Is dat zo'n TM'ing? TM'ing, ja. Ring out. Ringing out. Ik ken die hele aanval niet. Nee. Maar, zullen we de aflevering wel beëindigen? Wacht even. Oh. Ziet er niet echt goed uit. Ze kunnen wel allebei. Oh nee, dat hoeft niet. Ja. Het is allemaal net niet, hè? Ja, maar goed, ik kan altijd kijken of het werkt. Nee, oké. Okay. Maar dan sluiten we de aflevering af. Sorry. Ja, bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. En vergeet zeker niet even op Sander's kanaal te kijken. Want Sander is een coole boy. Die staat in de beschrijving. En dan zie ik jullie graag de volgende keer weer. Adios, amigos. Doei.